de overdracht van de ziel van het oude hok naar het nieuwe hok plaats. In de vorm van een ritueel. Waar we met drie teams stukjes ziel uit de drie slooppanden halen. Dat zijn de verhaaltjes die vorig jaar in de schatkist terug zijn gekomen. Ja, die had je gemaakt, hè, toen? Ja. Ja, met stukken uit, uit de sloopwoning. Ja, ja. En nu met 18 verhaalfragmentjes die het beste ziel typeren, gaan we die verzamelen en overskiën. Van trapleuningen hebben we langloopleuningen gemaakt. Ja. En de teams zijn eigenlijk de bewoners, de mensen van de woningcorporatie en de uitvoerders. En ja, op die manier probeer je de aandacht te vestigen op ja, hoe belangrijk een ziel van een plek is. Hoe sterk die kan zijn, maar ook hoe kwetsbaar die kan zijn. Maar waar het om gaat dus, is het verhuizen van de ziel. Ja. Ja, ik hoop dat het mogelijk is dat je een ziel kan verhuizen naar een nieuwe plek. En ja, wat is een ziel? Dat zijn eigenlijk de drijfveren van de mensen, van de groep. Wat er in het verleden heeft plaatsgevonden. En, je hoopt dat die belangrijke elementen ook in het nieuwe hok weer een kans krijgen, want dat is toch altijd de vraag. En wat is het belang van zo'n ritueel, denk je? Nou, een gemeenschap functioneert heel erg goed en dan vindt er een hele grote verandering plaats. En dan is het maar de vraag of dat blijft bestaan, die saamhorigheid, die solidariteit, die gedrevenheid met elkaar. Maar ook de aandacht voor elkaar en het plezier met elkaar. En als er allemaal nieuwe bewoners tussen komen, dan vraag je je af of dat nog kans krijgt. En ja, daar ga je dus voor doen. Ja. Dus het is. Het, kan je zeggen dat je probeert om de mensen een beetje te begeleiden met de overgang, de grote dingen die gebeuren in hun leven? Kan je het zo? Ja, ik denk een ritueel is eigenlijk een gebeurtenis in een hele mooie, een belangrijke gebeurtenis in een hele mooie vorm gieten, zodat het houvast geeft, aandacht geeft aan iets en dat je dat kan herdenken en een boodschap meegeven aan de toekomst. Echt begeleiding van de bewoners, ja, toch? Ja. De verhaaltjes volgen leven. Over haar speech. En die typeren heel erg de ziel van het visserschap. Daar heb ik een soort balans in gevonden. En die worden in de rugzakken van de loofsters gestopt. Ze hebben allemaal kostuums aan. Ze krijgt ook een sport voor. Okay. Dus we loodsen iedereen, want niemand weet precies hoe het moet. Dus ik loods ze door het ritueel heen. Hartelijk welkom bij de afronding van de eerste fase van het herstructureringsproject Vissershop. Mijn naam is Willem Buitelaar en ik ben uw ceremoniemeester vanmiddag.
Ik stel het zeer op prijs dat u het onstuimige weer heeft getrotseerd om hier aanwezig te zijn. Voor de overdracht van de ziel van het oude naar het nieuwe visserschap heeft ieder van de leden wederom een verrassende handeling bedacht. En daarvoor zullen we op aanwijzing van haar straks naar buiten gaan. Ik geef graag het woord aan Ida van der Lee. Geachte aanwezigen, vandaag heb ik de verantwoordelijke taak om de ziel van het oude hop te begeleiden en over te zetten naar het nieuwe hop. De ziel, wat is dat eigenlijk? De ziel van de plek, de genius Loki, de identiteit, het karakter. De vakbladen en de kranten staan er vol van. De ziel zie ik als datgene wat de mensen drijft, door datgene wat ze zich herinneren en ervaren hebben. Het is een dieper weten. Het is de bewegende kracht in de dingen. En het komt vooral tevoorschijn als er een onvermijdelijke noodzaak is. Nu is die noodzaak er voor het hop. De ziel van het hop is heel sterk en toch heel kwetsbaar. Daar ben ik achter gekomen sinds ik hier met het project Sloophamer Schatkamer bezig ben. Vorig jaar is Sloophamer Schatkamer van start gegaan met het afscheid van het oude vissershop. Een ritueel waarbij de bewoners verhalen en herinneringen in de schatkist hebben gedeponeerd. De schatkist is toen in een indrukwekkende processie naar het Staatsmuseum gebracht. Het is een kunstproject dat meereist met al die heftige veranderingen. Een project die de ziel in beeld wil brengen. Ik wil ook een paraplu. Oké, heel leuk. Zullen ze dat nog kunnen lezen? Ik kan het lezen. Ja, nummer 1. Luilak werd altijd gevierd met grote vuren op de hoeken van de straat. Eerst werd in de elektriciteitskast op de Toelstralaan de verlichting uitgeschakeld. Het liep vaak uit de hand. Het vuur was een keer zo groot dat het behang losliet en de brandweer moest komen. Tevergeefs, de jongens sneden de slangen door. Derde plankje. We zeiden buus tegen de buurvrouw. Doeg buus! En de ouderen zeiden, morgen buur. Of je plakte de voornaam aan het woord buur. Zo had je Arie buur of Kees buur. Nee, dat is een drie zakjes. Oh, maar ik ben zelf. Stilte! Het vijfde plankje. Mensen gooiden stenen en schreeuwden, maffers, onderkruipers, slijmballen. Naar die tukkers die hier kwamen werken terwijl de havenstaking gaande was. Leuk was het. Als ik zei dat ik in de Hopstraat woonde, wist bijna niemand waar dat was. Maar als ik zei dat ik op het hop, boven de poorten woonde, dan kwamen de verhalen. Het was de poort van het eerste kusje en de eerste sigaret. Ons huis had nergens gebreken hoor, behalve een scheve vloer en wat vocht. We stemden voor de nieuwbouw. Dag Daniëlen. Nou, die kist niet meer zelf op de grond. Ja. Maar mensen, ruzie met de buren. Aan de hand. De buurman kieperde de pauw leeg over het hoofd van mijn man. Het werd knokken en het haalde de krant. In de oorlog hadden de Duitsers de school bezet. Het gymlokaal werd gebruikt als paardenstal. Om wat hout voor de kachel te hebben, werden de kastanjebomen omgehakt en de houten stijgen tot stompjes afgezaagd.
Bijki was het hoofd van de school. Hij kon heel mooi voorlezen, zoals alleen op de wereld. De hele klas zat te huilen en Bijki huilde lekker mee. Ik ben wel geen hopper, maar toen ik hier kwam wonen voelde ik me meteen een hopper. Ieder let altijd op elkaar, dat vind je nergens. Dankjewel. Ja. Oké, dankjewel. Links uit de flank. Omhoog af, hè? Mag ik weer af? Hey, Piep. Sorry. Oké.